Mijn vader vertelde mij dat het lot in je sterren geschreven staat. Ik lag daar op mijn rug naar boven te duren, tot ik het lot ontcijferde. Die avond dat ik mijn man zaliger ontmoette, tot hem en zijn zin, toen viel ik in sterren. Hertha, zoek een man die meer van jou houdt dan jij van hem. Nee, zoals altijd luisterde ik niet naar haar. Was meteen stapeldol op mijn olie en hij op mij. Ik zie het graag zo dat het die ster was. En ja, niet dat ik al 23 was en verlangde naar een leven ver van de boerderij en ver van mijn moeder. Weet u wat het is met geluk? Geluk is zoiets moois dat het niet nodig is dat het van jezelf is. Dus keek ik liever weg wat een goede oplossing was. Hertha, heb ik er wel goed aan gedaan.